Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Beltje drukken. Hoi Pier. Wat doest? Nee, ik verveel me. Kies mij naar boeten. Wat was dan? Weet ik niet. Ik wil beltje drukken. Kies het leidje. Je bij u in de stritten. Ze kennen ze hier al hier. Wacht, Wat ze sjoggen? dan kun je weer achter naar de Liefstestritten. Dat is leuker. Al die rode meisken, die binnen hoe daar wel thuis. Oké. Pier en Marieke draven naar de Liefstestritten. Een stil achterafstritje. Er is geen op het dik. Ze rennen voort het eerste het beste paadje op naar de voordeur en drukken op de bel. Kom mij, achter de strukjes. Oh, stom. Hij docht het doorlinnig op een keer. Ik wou zijn gezicht wel eens zien. Zullen we nog een keer ombellen? Nee, we gaan naar de volgende. Kom. Waar zit je de bel? Ik zie hem nergens. Nee? Nee. Dan kloppen we op het rutje. Dat ken ik wel. Wacht je maar. Oh, ik schrik me lam. Wat? Achter dat morken, kom mij. Oh, zit die hoenders nog? Stil maar, Herta. Ben ik het toch. Hij hem neer bedders te dwaan. Apenkoppen. Sjocht dat? Die man is in zijn hemd. Zo komt er uw grif net nee. Als die hoen ik zien. Ja, een grauwe herder. Die stier naast hem. Maar ze binnen al naar binnen. Kom maar, volgende patiënt. Oké. Hey, die is in elk geval thuis. Want de televisie staat aan. Ze zullen wel net naar fratsen zitten te zien. Nee. Of misschien krijgt wel. Hey, stel bij de bel. Jawel. Kom mij, daar. Het steegje in. Daar komt geen bij de door. Vreemd? Misschien had ze de bel niet yet. Die oude meisjes had de televisie ook altijd saluut staan. Oh, spel je weer nog een keer. Oké, blijf door je maar. Ik ga wel al linnen. Ben niet? Of zullen ze correct op het huisje zitten? Ja, 3 maal een scheepsrecht. Ik ga nog wel een keer. Want een mat in wezen. Kies wel even strak de brievenbus koekeloeren. Ja, wacht je. Hey, Marieke? Kom, Marcien. Hé? Oh, daar leidt hij in. Oh, een vrouw. Een oud wiefke. In de gong. Let me nog, Marcien. Ja, ze beweegt nog, Marieke. Ze beweegt de jerm. Ik ga het zien, duidelijk. We moeten haar helpen. Misschien kan ze net meer doorheen komen. Maar de doos zit op slot. Ik krijg hem net in. Misschien moet ze wel naar het ziekenhuis. Had ze wat brutsen of is ze net goed worden? Ik ga naar de boorman om help. Nee, nou die griezel. Die mama die hoen. Die wordt hartstikke een lul als het weer onbellest. Maar wat moeten we dan? Er moet dadelijk een dokter komen. Of misschien de ziekenauto wel. Kom maar, doe net zo skieterig. Touwklappers maar op het ruutje. Ik doe net. Hij pakt er u eens. Wat er die hoen maar vasthoudt. Herta, af. Hij hem niet bedders te dwaan en oude meisjes lastig te vallen. Ah, sorry. Maar misschien kan je jou even helpen. Jouw boorvrouw is vallen. En ze lijkt in de gong en het dorp is op slot. Dus misschien had ze wat brutsen. Wij de oude hertje over de vlier. Misschien kan je jou helpen. Blinde, dat is net best. Het meisje is al sam in. Dat krijg je me nou van. Terwijl ik het donder van je me. Nou, ik ga even bij haar achterom. Daar kan ik er wel in komen. Herta, voet. In een kamer nou. Pier en Marieke bleven beteuteren bij de doorsteen. De lilke man komt al gauw weer waarom. Hij skotholt.
Ik zal eerst het alarmnummer maar bellen. Dit lijkt net zo best, jongens. Ik ben bang dat ze er al oerlijn had, het terensloof. Ze wie al heel in de soezen. Ik denk dat ze de heup stikken had en misschien nog wel meer. Na een paar minuten stiet er al een ziekenauto bij oude Hetje voor de deur. De Lilke Boerman had haar voordeur iependiën en helpt de dokter en de ambulancemeesken om het arme wiefke de ziekenauto in te krijgen. Alles gaat zo hut voorbij dat Pier en Marieke amper de tijd hebben om van de schrik te bekommen. Oh, jongens. In alle drukte wiek je me haast vergeten. Maar kom er even in. Krijg je een glasje drinken van de schrik. Maar- Oef, wat een alteratie in. Maar die hoen? Wees maar niet bang. Hert dat doch je hem niet. Die had al lang zien dat je hem geen ondogenske bij binnen. Maar helden. Helden? Ja. Als je hem geen alarmslijnen in, dan hies er nog lijn. Die stak het. En dan wie het net goed kan, Hoe is het nou met haar? net zo best. De heup en de arm stikken. Geen drinken, geen medicijn gewoon. Nevens de dokter had ze er wel een hele dag lijn, als het niet langer is. Dat je hem hier net volle letter komen mat. Dus, eens wie beltje drukken, net zo verkeerd. Nee. Nee, dat has gelijk on. Ik hier misschien echt net zo leuk op je bezen matten. Maar zo, bij mij hoef je hem net weer rond te klopjen. Want ik ga een hoen. Die past wel op mij. Maar bij al die oren ja, het wie net verkeerd om daar alle dagen even om te bellen. Maar, kennen jullie dat zelfs net, Oh nee. Want ik ken het zo hut meer voor erin als Jim. Hè? Huh?